Deelnemers, start vrij. De sweepstakes trial, dames en heren. De eerste afdeling, koers 3. 7 paarden gaan ze erop stellen achter de auto. Afstand is de sweepstakes, afstand 2300 meter. En favoriet is paard nummer 5, Trillo Park. Die wordt gereden door Paul Hagort. De auto is op 100 meter van het startpunt. Fastmar sluit nu aan bij de startauto. 50 meter nog. Start gevallen. Paarden zijn weg. Fiona Stardust snel. Aan de buitenkant Future Boko snel. En ook Trillo Park is snel weg. Drie paarden gaan naast elkaar op weg naar de eerste bocht. Aan de relingzijde Fiona Stardust. Trillo Park wordt al teruggenomen. Future Boko blijft in de tweede spoor. En binnendoor komt naar voren Flinston Boko. Ze gaan de paarden de eerste bocht in. Fiona Stardust doet als eerste, Future Boko als tweede. Daarachter Flinston Boko, dan Trillo Park die daar schuin achter blijft hangen. En daarachter volgt Fastmar. Dan is het aan de buitenkant Fight for Polly. En aan de binnenkant daarnaast gaat naar voren Fine Boko. Ze gaan de paarden de rechte lijn overzijde in. Duel om de leiding gaat nog even door. Future Boko wil de leiding graag hebben en Fiona Stardust wil hem niet kwijt. Dan heb je dus een conflict, zoals dat zo mooi heet. Eén deelnemer raakt op wat achterstand. Dat is Fine Boko. Galop nummer 6. Nu heeft Future Boko de leiding wel te pakken. Ligt Fiona Stardust tweede. Daarachter Flinston Boko en dan Trillo Park. Trillo Park gaat nu gelijk naar het tweede spoor. Dat doet ook Fiona Stardust weer. En dus heeft Trillo Park nu het nettelbuis van Bas Krebas voor de neus. En zo gaan de paarden de linkerbocht in. En dan komt Fiona Stardust weer terug aan de buitenzijde. Gaat de leiding hernemen van Future Boko. Kost wat moeite om daar precies in de bocht voorbij te gaan. Trillo Park ligt daar vlak achter. Daarachter Flinston Boko en dan Fastmar. En dan Fight for Polly. Zo is het aan kop weer rustig geworden. Ligt daar inmiddels Fiona Stardust weer. Maar nu komt aan de buitenzijde Paul Hagort naar voren met Trillo Park. Trillo Park aan de buitenzijde komt naast de leider, schuin achter de leider. Daarachter aan de relingzijde Future Boko. Daarachter Fastmar, die volgt de rug van Paul Hagort. En daarachter aan de relingzijde Flinston Boko. Flinston Boko wil ook wel graag naar buiten, maar Ebbingen kijkt eens opzij en ziet daar het onverzettelijke gelaat van Jeffrey Miras. Die houdt hem er mooi in met zijn Fight for Polly. En zo gaan de paarden de laatste kilometer in. Trillo Park inmiddels vooraan. Trillo Park heeft de leiding overgenomen. Pakt gelijk 1,5-2 lengte voorsprong. Tweede plaats voor Fiona Stardust. Eerste paard aan de buitenkant. Nu in de achtervolging op de leider is Fastmar. Achter Fastmar is Fight for Polly. Daarachter aan de relingzijde Future Boko. En daarachter kan hij ook naar het tweede spoor. Maar dat doet hij nog niet. Flinston Boko. Zo zijn de paarden voor de laatste keer in de rechte lijn overzijde. De favoriet vooraan, Trillo Park. Aan de buitenzijde komt nu Fastmar dichterbij. En dat is voor Trillo Park ook wel prettig. Die moet een beetje afleiding hebben, die moet een beetje partij hebben. Anders gaat hij zelf te veel nadenken. En hij heeft een lengtevoorsprong op Fastmar. Zo houden die twee paarden elkaar redelijk in evenwicht. En komt nu in de derde spoor naar voren, Flinston Boko. Flinston Boko komt vanuit de laatste plaats naar de derde. En zo gaan ze de laatste bocht in. Trillo Park, daarachter Fastmar. Dan gaat Flinston Boko naar de derde plaats. En heeft aan de relingzijde Fiona Stardust het moeilijk. Kwam daar een beetje in het gedrang. En zo zijn ze halverwege de laatste bocht. En gaan twee paarden afstand nemen van de rest. Trillo Park en Fastmar. Daarachter op plaats 3 Flinston Boko. En zo zijn ze in de laatste rechte lijn. Aan de relingzijde Hagort. Tweede spoor voor Pols. Hagort aan de relingzijde. Kijkt alleen maar. Fastmar probeert het wel. Maar Trillo Park is sneller. Trillo Park op dit moment de lengte voorsprong. Maar staat wel onder druk. Fastmar aan de buitenzijde blijft het proberen. Trillo Park is sneller. Trillo Park is beter. En Trillo Park wint. Trillo Park de winnaar. Tweede plaats voor Fastmar. Derde plaats is Flinston Boko. En vierde wordt dan Future Boko. Vooraan de relingzijde. Fight for Polly.